Zo, hoi allemaal. Welkom, Mini Bridge. Samen met een vriend van mij, met Ron. Ron Schieflers. En ik ga passen. Ik heb hiervoor gepast. Wij spelen in Muidenberg. Maar met zo'n harte hier, derde erbij, heb ik daar niet zoveel zin in. Links heeft 18-19. Ja, dat is een hele mooie schoppenkaart. Dat is wel bijzonder. Nou, eerst even kijken. Er liggen 6, 7, 8, 9 punten op tafel. En dan stel je voor dat er 18 zitten. Dan zijn dat er 27. Plus 9. 6 en 4. Partner heeft 3 of 4 punten. Maar hij lijkt er heel erg klaar een vrouw te hebben. Dus we gaan ervan uit dat hij verder rest niet zoveel heeft. Niet zoveel of niks. Een beetje een gek spel. Er zullen heel weinig schoppen zitten. Ja, klaar voor vrouw. Er zitten voornamelijk harters en ruiters in Oost. Heeft 1 entree. Ja, ik wil in ieder geval niet dat die schoppen komt. Ja, harten kan ik twee dingen doen. Ik kan harten pakken of zakken als ik hem zak. Dan levert dat een hartslag op, maar dat kan veel schoppenslagen kosten. Dus ik ga hem pakken. Die gaan we in één keer pakken. Dat is wel uit te rekenen. En dan gaan we een hartje terugspelen. Ja. Deze moeten we wel pakken. Dan spelen we een ruitje terug. Nou, die laatste, deze ruiter is voor mij. En dan die laatste schoppen is voor de tegenstander. Dan gaan we op naar het volgende spel. En wat een spel. Hallootje. Zeldzame hand. Even kijken hoor. Ja, maakt het uit hoeveel punten we hebben? Nee. Ja, dit is wel een hele heftige hand. Wat moet je hiermee bieden? Ik
Ja, als partner een hartdekking heeft, is zand wel lekker, maar die kans lijkt me klein. Ja, ik ga het ook proberen. Sterke hand. Dit is een lastig spel. Het is ook bijzonder dat hij gepast wordt, maar we hebben zo'n sterke hand. Ja, weet je. Ik ga gewoon 5 ruiters bieden. We hebben in principe geen idee. Dat is wel lekker, toch? Kunnen we dit iets groter maken? Even het schermetje groter maken. Nou, dat komt helaas toch nog in beeld. Even kijken hoor, ja, we wisten toch. Klaver. Ja, ze hopen dat ze nog ergens op kwijt komen, maar dat is niet. Deze slag verliezen we dus helaas 1 down. Ik ga hem nu claimen. Voor 1 down. Okay. Ik zeg op naar de volgende ronde. En ik zal het eens even iets beter instellen met die... Met het afplakken van die handen, anders heeft het weinig zin. Ik zie jullie zo weer terug. Zo, we zijn weer terug. Ronde 2. Even kijken wat hier gebeurt. Wordt 1 ruiter geopend. We hebben een duidelijke pas. Zeven puntjes, links 2 zand ertoe, dat zal wel een natuurlijk bot zijn. Ja, vaak zal ik 3 zand komen, denk ik. 3 ruiten. Oké, nou, in principe zou dat moeten tonen. Een zwakke hand met alleen ruiten. Kijk netjes, daar wordt dus op gepast. Je ziet heel vaak dat er dan altijd maar gewoon doorgeboden wordt. Maar ik denk dat het een voorkeur is om in 3 ruiten te spelen. Nou, dan start ik op schoppen hier. We hadden een analyse te maken. 7. 11 punten op tafel. We hebben de 7, dat is 18. Dus hebben we samen 22. Dus partner heeft... puntje of 9 à 10. 9 à 10 punten. Mooie ruiters mee. Even kijken, hoort schoppen 10. Nou, dat is waarschijnlijk van 10 klein klein, want wij doen laag hoog is even. Dus hij heeft de schoppenpunten niet. Ruiterpunten waarschijnlijk ook niet.
Ja. Kijk, klaver of harten kan natuurlijk ook iets weggeven, die kleuren. Dus ik ga neutraal terugspelen een ruitje. De Angsthazenbridge. Ruiter Boerszek waarschijnlijk. Daar rechts A6 van ruiten. Een drie kaart schoppen. Kijk, partners zijn het klaver. Prima. Ja. Daar gaan we ook gewoon naar luisteren. Laag hoog eens even. Pakken we. Even kijken, wat nu speel ik? Ja, klaar voor na, klaar was gesignaleerd. Maar... Kijk, door de communicatie in harten kan er nou een klavertje weg. Dus dat is op zich wel jammer. Dat is op zich wel jammer. Wat als harten had opgehouden. Ja, dan kunnen ze zelfs nog een keer harder spelen. Dat maakt op zich niet zo heel veel uit. Dat is wel iets spannender geweest. Even kijken. Nou, dit is een grappige 7. 14 punten. Nou, hier is mijn advies om meteen drie sans te bieden. Niet te vragen in een paarwedstrijd naar een vierkant hoog. Maar dat doe ik dus alleen maar met 12, 13, 14 punten. Om niet te veel informatie aan de tegenpartij weg te geven. Omdat met zo'n 4-3-3 dat Sans meestal toch wel beter speelt. Dus dat is de reden waarom ik geen 2 klaver bied. Succes wensen, eens kijken wat hij gaat halen. Hij zal weer heel snel een kaart speelt. Even kijken hoor. Klaver naar de 8. Ja, wat zie je? Je ziet de klaver zijn hoofd schoppen. Het is op zich niet zo'n heel interessant spel. Kan twee ruitslagen ontwikkelen. En die harten zal gesneden moeten worden. Okay. We beginnen met een hartetje naar de 9. Zal daarna waarschijnlijk hart of vrouw gaan spelen. Is wel een beetje riskant, want hij krijgt nu waarschijnlijk klaver terug. Oh nee, ruiter A's. Oké. Okay. Nou, hij heeft nou een oversteek naar zand. En zo hart of vrouw. Voorspelen, zal iemand nog een keer de harten snijden. Ja, schoppetje voor het aas, harte vrouw, harte zeven, oké. Nou ja, dan staat hij toch een harte slag af.
Hoe gaat nou nadenken? Misschien dat hij toch wat lastig zit met, voor zijn gevoel met communicatie. Maar op zich is het spel gewoon al klaar. Dus nu is het spel klaar. Ik kan nou claimen. En dat is, zijn 10 slagen. Dus ik zeg... Even kijken welke tafel we staan bij de volgende ronde. Zo, volgende rondje. Zeven puntjes. Kunnen we ontspannen passen. Oké, die heeft er zin in. Zijn partner is al aan het zuchten, maar... Die typt... even kijken, we zitten in zijn schoppen. Nou, weet je, ik ga niet om die koning uitstarten. Ik ga maar gewoon een ruitje starten en dan zien we waar het eindigt. Okay. Ja, je kunt weinig analyse van maken. Het is zo'n West kan zoveel verschillende soorten kaarten hebben. Deze kunnen we niet van maken. Nou, weet je, laten we deze naspreken. Dat maakt het nog weinig uit, denk ik. Misschien gaan we niks bekennen. Nou ja, het zijn natuurlijk al iets lopen die je kan zien als je natuurlijk niet ingespeeld bent. En je hebt toch weinig afspraken. Ruitenboer, nou weet je, hartje weg. Nou, zo die spakken. Net iets te wild. Het was wel in de buurt. 11 slagen dus. Het was bijna. Eens aan ze toe.
Kwetsbaar, dus deze instans toe is dan sterk. Zijn hart is gewoon harder. Dublet zal net informatief zijn. Ik vind dat de kaart wel ontstaat. Multilendy, ja. Okay. We gaan gewoon rustig passen. Het dublet is een bot wat heel vaak gebruikt wordt tegenwoordig als informatief dublet. Vroeger speelden mensen dat als straf. Tegenwoordig als informatief. Niet een ander bot beschikbaar, dus geen vijf kaart schoppen. Geen uitgesproken andere kleur. Dit is wel bijzonder, want deze instantie is toch 15-17? Denk ik, maar... Geen idee. We weinig in te brengen. Nou, op naar de volgende ronde. Zo, we gaan weer verder met de opname. Inmiddels aanbeland op tafel 1. Eens kijken of we dat vol kunnen houden. Ja, je hebt geen idee. Het zijn maar 12 spelletjes. De score kan natuurlijk heel erg fluctueren. Het is hier natuurlijk het fijnste... Als je wat punten krijgt. Eén ruitenpas. Nou, we hebben helemaal niks te melden. De bel, ik ga ze even open doen. We gaan zo weer verder. Zo, zijn we terug. Eens even kijken, er wordt 3 klaver geboden, nieuwe kleur op 3 niveau. Dat is een forcing bieding. Met name zal het ook wel vragen naar een 3 kaart schoppen.
Nou, vierde kleur vraagt om een hartherdekking. Vraagt in ieder geval om meer informatie over de partnerskaart. Het is helemaal een leuke bieding om te zien. Nou, drie sans. Nou, links heeft dus voor ons ja, heel veel ruiters en hartendekking. En rechts heeft de zwarte kleuren. Dus ja, we kunnen hier niks anders dan doen dan gewoon passen. En even kijken of we een analyse kunnen maken van wat hier aan de hand is. Even kijken hoor, een ruiter, twee ruiters links zal niet extreem sterk zijn. Waarschijnlijk 12 tot 14 punten. Ik heb er zelf 4. 14. Nou, ze hebben er 25 punten. Nou, partner heeft waarschijnlijk toch al wat punten. Puntje of 10. Ja, misschien toch die klaver. De harten signaleer ik af. Hoge harten. Nu maar gewoon aantallen, laag hoog is even. Oeh, uit de boer valt daar. Het zijn ineens veel slagen voor de tegenpartij. De tegenpartij zal uit de boer zevende hebben. Ja. Een beetje bijgooien dit. En nog meer bijgooien. Oké. Prima. De laatste twee slagen. En voor ons. Dus verder weinig aan te spelen. Leuk, twee schoppen. Twee schoppen is Muidenberg. Dat zijn heel veel schoppers. Even kijken hoor, wat we nou moeten bieden. Even kijken, dit is een... Ga je een vraag wil doen, kan ik meteen vier schoppen bieden. Maar... Gaan we eens even kijken hoe sterk... is. Hij heeft een zwakke variant met schoppen en ruiten. Die bieden we drie schoppen. Oké. Heb je nu toch zelfstandig vier schoppen? Geen idee. Maar we gaan hem succes wensen. Hij mag het lekker gaan spelen. Hij was ook sterk in plaats van zwak.
Heeft Klaver aas gestart, maar ja, nu kan er op Klaver ineens een hartje weg mogelijk als je die aan twee hebt. Dit is vervelend, hart erna, maar ja. Als nu schoppen koning goed zit, dan is het wel heel lekker. Zou je eerst een schoppetje spelen? Dit is niet goed om eerst een klaver te spelen. Want hierdoor zou het kunnen zijn, kijk, nu heeft die mazzel dat de schoppen hier sec zit. Maar beter is natuurlijk om eerst een schoppetje te snijden. Maar dat zat nu goed. Waarom maak ik nog een grapje? Snijden is zo 2014. Ja, het is wel grappig, maar... Nou, is het in ieder geval een goede contract. Nou, ik zie jullie terug bij de volgende ronde. Dit eindigt in ieder geval in 4 schoppen. Contract. Zo, zijn we terug. Volgende ronde. Iets later dan gepland, maar ik heb mijn harten geopend. Er komt 2 ruiters. Een maat biedt 4 harten. Je kunt er eigenlijk heel eenvoudig op passen. Want dit zal altijd, tenminste, dit zou als het goed is een relatief zwakke hand moeten zijn met harters mee. Anders had hij 3 ruiten in vito of beter geboden. Ik weet niet waarom dat ook doet. Dan even kijken naar zijn hand. Ik kan het nou niet zo goed zien. Even kijken. Ja, dit is in ieder geval een hand gebaseerd puur op harters. Dat is in ieder geval goed geworden. Even kijken. We missen een ruitenslag. Een hartenslag. Misschien 2 klaverslagen. Even kijken hoor. Nou, even naar de bieding kijken. Even kijken hoor. Ruiten aas. Schoppetje naar het aas. Ja, ik kan nu de rest nu claimen. Maar met name die bieding is goed. Om nu inderdaad met een sterke hand zou je eerst 3 ruiten bieden. En dan bood je meteen 4 harten. En voor mensen die er niet spelen, dan is 4 harten altijd goed natuurlijk. Maar ik weet dat je met zoveel harten samen altijd naar de marge gaat. Dertien punten. Eens kijken of hier nog wat leuks gebeurt. Een harte. Nou, 2 harten hebben we het in ieder geval makkelijk. Kunnen we onze schoppen introduceren. 3 harten had ik het lastig gevonden. Maar dit is nu prima natuurlijk. Nou, dit was het ook qua biedverloop voor ons. Maar...
Ron weet in ieder geval dat hij mag gaan starten en daar ligt hij al. Wij spelen eerste, derde, vijfde starts. Oeh, er zitten 9 punten, dan een sterke hand nog wel in West. Hier spelen natuurlijk de vrouwen op. En daar komt de 8. Even kijken. Dus we missen nog de vrouw. Dus wat kan die hebben? Bijvoorbeeld 5-3. Hij kan ook nog een singleton hebben. Tja, lastig. Even kijken hoor. Nou, ik kom in ieder geval. De reden waarom ik nu toch een kleine schop ernaast speel is omdat ik vraag hem klaver na. Dus ook al gooit best een verliezer weg, ook dan is het gewoon nog steeds prima. Nou, hij stof nu hoog in met hart en vrouw, ook altijd lekker. We pakken, dan schop ik hierna. Maar ja, misschien zijn zijn hart is wel gewoon van beton. Dat maakt allemaal weinig uit, maar ja, ben je niet geschoten. Misschien horen jullie het op de achtergrond hier, maar de kinderen zijn hier echt al helemaal los hier, want het heeft nu net gesneeuwd. Ik neem vanuit Berg of zo, misschien is het hele land, maar het is nu bijna 3 uur hier, dus zal ik lekker naar buiten. Even kijken hoor. Moeten we hier wat mee? Wij gaan in principe niks meer doen. Een schopje weg. Nou, dit zal eindigen in 3 down, denk ik. Nee, zit in 3 harten. Dus het gaat eindigen in 2 down, zal het zien. Nou, ik ga me even pauzeren en dan zie ik jullie zo terug voor de laatste ronde. Ja, het spelen met 12 spelletjes, mini toernooi. Laatste ronde straks, een momentje. Zo, welkom bij de laatste ronde. Even kijken hoor, we spelen nu tegen een heel goed paar. En ik heb ze natuurlijk allemaal afgeplakt, maar dat hoeft bij hem zeker niet. Dus Kees Tammens. De beste junioren trainer. Hey, ik zou ook doublet kunnen bieden. Zo spreek ik dat normaal. Dat doublet betekent partner biedt maar schoppen met schoppen en pas maar met harten. Maar ik weet niet of dat ik dit zo specifiek met Ron heb afgesproken. Vandaar dat ik voor de veiligheid 2 schoppen bied.
Biedt hij vier harten? Ja, dat zou ik natuurlijk uit kunnen nemen, maar weet je, ik heb geen idee. Het zou erin kunnen zitten. Het hangt er puur van af hoeveel kalavers die heeft. Maar ik ga het risico niet nemen. Ja, vier, ja, dus hij heeft er drie. Dat betekent dat hij bijvoorbeeld zes schoppers. Twee klaas, acht. In ieder geval één harte, even nadenken hoor. Dus één harte en twee klaver, dus drie. Ze mag een hart ernaast spelen. Ah, sorry, kijk, dat is fout. Ik klik verkeerd. Ik had schoppenboer natuurlijk moeten spelen. Dat is zonde. Ze zit natuurlijk gewoon in vier harten. Ja, dat is wel een beetje sneu verhaal en zo. Dat is natuurlijk easy één down. Ja, dat is precies wat ik dacht, maar een keer een beetje nagespeeld. Oekie. Hier ben je twee harten. Ja, zo gaat dat. Zo'n misklik kun je dus ook hebben. Soms kost het niet zoveel. En soms, zoals je nu zag, kost het alles. Nou, hier hebben we niet zoveel. Kijk, ik weet niet hoe rond dit spel is. In het algemeen zou het ook niet forcy moeten zijn. Omdat je hebt twee zones, drie klaven en drie ruiten over. Nee, andere manier. Oké. Nu als laatste mag ronde drie hard op gaan spelen. Nou ja, prima. Hij heeft toch geen inviterende hand. Nou, heel bedankt voor het kijken. Ik vind het leuk dat jullie mee hebben gekeken. Ik hoop dat je er af en toe wat van opgestoken hebt. Leuke dingen hebt gezien.
Maar denk ik wel aardige spellen. Nou, inclusief misklik, waar we nog even hier wat nog even met Kees Tammers over aan het praten, dat ook voor ons eigenlijk wel vier schoppen erin zat. Dus het was sowieso niet zo goed spel voor ons. Maar ja, nu was het in ieder geval een absolute nul. Dus maar goed. Ik ga hem afsluiten. En ik ga bij de commentaren wel even zetten hoeveel procent we uiteindelijk hebben gehaald. Want daar gaan we natuurlijk in het filmpje niet op wachten, want we hebben bijna 4 minuten over. Helemaal goed. Ik zeg tot de volgende keer en vergeet niet te abonneren op mijn kanaal.